Welcome, Waterman. It is the month of November. November heeft a strong energy van sommige van jullie hebben iemand in civil servants of zo. Dat is je grootste vijand of een advocaat of een... Weet je, het hoeft niet een advocaat, maar het is een weeskal person. Weeskal heeft mee te maken met legalities. Deze man was je grootste vijand, oké? En wees voorzichtig, oké? On the weeskal, the energy of weeskal. This is je vijand, zit in the 11th house, dus wees voorzichtig. In de eerste week word je succesvol, overcome een rammelie of een boodschap man. Deze man heeft een heleboel geld opgenomen onder valse benodigdheid. Ik zie dat deze man is nou kapot voor wat hij heeft gedaan. En ik zie een oplossing hier komt. Ik zie sommige van jullie man was betaald door een Waterman weeskal of een tweeling iets te doen dat was niet boven water. Dan zien wij some sort of a fraud contracts that a Leo and a Ram have co-created. En ik zie some sort of a news komt that a partner of je kennis misschien wordt opgepakt in het buitenland, oké? Dus misschien, sommige van jullie horen niet niks voor je kinderen of voor je partner in het buitenland. En je krijgt om te horen, misschien de politie bel je en zegt, luister nou, je kind is opgepakt of je man is opgepakt, oké? Dus dat zie ik. En als je gaat in het buitenland, dus wees voorzichtig. Misschien kom je in aanraking met justitie, oké? A tower moment is here for a steer person in de tweede week. De tweede week, a steer person, mensen recognize that a steer person have some sort of a contract on a Leo. A steer and a Leo. Geen succes voor a Leo. Mensen recognize that the contract dat a Leo verbruikt om in Nederlands in te komen was niet gebaseerd op de waarheid. En ik zie dat a tower moment is here for a steerman. En deze steerman have some sort of voor een heel lange tijd, deze steerman hebben gewoon document gecreëerd onder valse benodigdheid voor heleboel geld, oké? En ze is nou achtergekomen wat deze steerman heeft gedaan. As there was obstacles and problem over a house of op the workfloor, je dagelijkse leven, het gaat best wel goed komen. Vrede is now here, okay? Especially for mannen. Mannen problemen op de workfloor, okay? Dan ik zie some sort of a einde van some sort of huwelijk of twin flame contract met een steenbok. Een steenbok heeft gewoon stegelijk op in zijn schoenen gestaan en zegt, nee, je bent niet mijn zus, je bent niet mijn broer, we zijn geen familielid, alsjeblieft. Deze weeskal moet weg van mij. Deze Leo hebben gewoon tegen mijn recht opgestaan. Dus een eind komt voor jullie Waterman. Zoals jullie Waterman willen nieuw contact op met een steenbok. Deze steenbok wil geen nieuwe start en geen connect met jullie. Voor wat voor reden? Ik denk dat jij hebt deze person iets gedaan dat deze person wil geen meer. Is as if deze person heeft zijn kamer met jou geclear en deze person wil het niet meer, oké? Some sort of a problem komt op waar je krijgt om te horen dat een tweeling man dat heeft zijn macht verbruikt over jou, misschien je vader, een familielid, some sort of a eind is here. Mensen nou komen achter wat deze man heeft gedaan. Some sort of a break komt naar jou naartoe. En dit is waar we staan, dames en heren. En ik zeg, je wordt succesvol over je vijand. Nou, je vijand is is iemand in het oog opgeleid of zo. Want de huis van de weeskal, je moet het snappen
wat iedere huis is. Het kan je ex-man, omdat het heeft mee te maken met legalities, oké? Dus legalities, je denkt over alle de mensen die is connected met legalities. En deze man was niet echt tevreden. Deze man had some sort of a geheim. En nou de geheim is nou out. Dan recognize wij de 9 van Pentacles. Sommige van jullie vrouw worden blij en zeer emotional om een heleboel geld terug te krijgen. Vanwege dat heleboel mensen hebben je opgelegd, heleboel geld. De geld komt terug. Mensen nou recognize hoe mensen hebben je opgelegd. Dus Waterman mensen in je huis. Heleboel geld komt terug naar jou naartoe. En dit is zeer goed. Jullie krijgen, als we kijken in de family, some sort of a new contractual agreement come for the family. Van wekens dat jullie family hebben door heleboel meegemaakt, oké? Sommige van jullie komen achter some sort of a geheim in je huwelijk, in je relatie. Geheim dat je partner had van jou gehouden, omdat het is in de family. Sommige van jullie krijgen om te horen iets over een vriend, een familielid en zijn huwelijk, oké? Of je krijgt te vragen je eens in een huwelijk en je gaat in het buitenland gaan trouwen. Een Scorpion had geholpen om even terug. Een Scorpion komt terug naar sommige van jullie Waterman. Omdat een Scorpion nou is van op de hoogte en recognize dat die was gelukkig bij jullie. Dus Waterman mensen, soms soort van situatie waar een Scorpion willen terug. Zakelijk, korte, als je hebt part-time baan of zo. Je krijgt goed nieuws dat ze gaan je aanhouden, oké? Dus some sort of a tijdelijke werk dat je heeft, het wordt verlenen en dat is goed. Heleboel geld. Ik zie dat een jong Steenbok, ram, een jong Steenbok, een jong ram, een jong kreeft, een jong vismensen, die hebben een jong visvrouw opgepakt. En zij moet een heleboel geld even terugbetalen, oké? Dus je ziet dat het geld komt terug naar jullie. En deze jonge vrouw, 44, heeft meer te maken met 4 of 2. Dat is de energie van een steenbok, een weeskal, een kreeft en een ram moet een heleboel geld kan terugbetalen. Die nou recognize wat deze jonge dame heeft gedaan. Hoe deze jonge dame heeft een heleboel mensen opgelicht, een heleboel geld. En ze moet deze geld even gaan terugbetalen. Dus verdriet. Dus in je huis, Waterman, het is goed. Het is positief, Waterman. Ik zie je krijgt geld terug. De enige mensen dat je moet oppassen voor. Een steenbok stond stevig in zijn schoenen. Is zoiets sommige van jullie Waterman denkt dat ja, een steenbok was met tweelingvlam. Ik zie deze steenbok is zoiets als ik heb mijn karma met jou verwerkt. Ik wil hier niet meer. Nee, ik ben goed. De steenbok staat stevig op in zijn schoenen. Een kreeft wordt opgepakt. Een buitenlander kreeft wordt opgepakt. Oké? Dus als jullie zijn connected met een kreeft dat is van het buitenland, deze persoon wordt opgepakt. Oké? En misschien was je in een relatie, misschien it was a loverboy thing of zo. Deze persoon wordt opgepakt. Direct. Some sort of a nieuws komt en deze kreeft wordt opgepakt. Je gaat het even achterkomen. De mensen recognize dat de tweelingman was niet eerlijk en oprecht. Dat de tweelingman
of een weeskalman probeer iets om te doen dat was niet door de bocht, weet je. En mensen nou recognize wat deze person heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een Leo en een Kreef hebben heel veel geld genomen om de volste benodigheid met de hulp van een weeskal. Een Steenbok-person stond stevig in zijn schoenen tegen een couple of haar partner door wat echt, deze Steenbok-vrouw is zoiets als ik speel geen spelletje. Oké, deze Steenbok-vrouw is zoiets als blijf hier af mijn. Dus ik zie direct te brengen een eind naar een Kreef. Of brengen een eind naar eerlijk. Een contract is beëindigd. Dus ik kan voor een Kreef, want direct sta hier en zeg nee, this is now over. Dit gaat niet verder. Dit is te ver gegaan. Nee, we brengen een eind hier. Dus en het heeft mee te maken met een Kreef. If a Kreef of is je partner. Oké? Dus sommige van jullie, echt, je partner is aangehouden in het buitenland. Oké? Geheim. Die recognize dat deze Kreef of some sort of een geheim contract gebruikt om in Nederlands en mensen recognize dat de contract was voor iemand anders of die Kreef of some sort of a contract. Dus some sort of a new contract komt voor jullie weeskal mensen. Die mensen recognize verdriet voor een jong stiermaker Steenbok in het buitenland. Dus verdriet voor deze person. Deze person is echt in het buitenland. Oké, en deze person probeert some sort of a reisdocument in Nederlands te komen. En gebruik iemand anders data en informatie. En mensen recognize. Dus het is een Kreef. Want het is in de huis van de Kreef. En het is de geheim over een Kreef. En hoe een Kreef is in Nederlands gekomen. En mensen recognize dat die contract, de reiscontract of de reisdocumentatie was niet gebaseerd op de juiste reis. It was door iemand in een embassy of some iemand heb het gedaan. De persoon is niet in een systeem in een ander land. Oké? Dus die komt achter en daarom de rechter heeft deze persoon gepakt en het is een Kreef. So de rechter komt achter en krijgt some sort of informatie over een Kreef vanuit het buitenland. Dus dat de reisdocument, dus jullie Waterman mensen, dat Waterman mensen is onderzoek, dat de geheim over de reisdocument van deze Kreef en dat de Kreef kunnen een Steenbok-vrouw, een dood Steenbok-vrouw reisdocument uitgebruiken om in Nederlands te komen. Nou, de grootste dingen is dat sommige van jullie dat kent een ramman en een Kreefvrouw, een ramman en een Kreefvrouw. Als je bent buurvrouw, oma, opa, maar dit is zoiets als kennis. Jullie komen achter some sort of leugens en deceptiveness over een ramman en zijn vrouw. Een Kreef dat gebruikt en die komt achter dat deze ramman en zijn vrouw neem je pols, like mensen pols vanuit het buitenland en dat is al, die have some sort of a brick gekregen. En mensen nou recognize dat deze ramman en zijn vrouw hebben een contract gekregen en is door hun heb je adres veranderd tot zijn adres. Dus snap jullie wat ik bedoel? Deze ramman en zijn vrouw hebben jullie post gekregen van wekens doordat hun heb je adres veranderd tot hun adres. Deze ramman en zijn vrouw moet echt in de gevangenis. Die mensen spoor echt niet. En die zijn 65 en over. Die mensen zijn criminaal. Jezus. En het touwmoment komt op omdat ze gebruiken data en informatie om rijkdom om te komen. Oké? En doet zoiets als
Jij was degene dat vraagt ze om je post wanneer je bent in Nederlands. Die komt achter dat een leeuw en een kreef is niet goed bezig. Dat ze zijn fraudeurs. En die gaat oppakken buitenlandse kreven voor de falsification van reisdocumenten. Dat was niet boven water. Dus in je huis van financial status, zeer positief. Positief, geld, geld, geld. Oké, we gaan hier even kijken. 2 keer 9, dus we hebben een 9. This is so positive. The mystical meer. The mystical meer. Get stuck in the mud heeft mee te maken dat some sort of a problem met een leeuw en je loopt hier weg van. En nog een 9, verdriet ook embrace en een groot verandering komt in. Dus jullie hebben 9, 6 en 9, 9, 6 en 9, oké? Een groot verandering is hier voor jullie Waterman in deze tijdschip, oké? Dames en heren, ik hou van jullie, maar ik moet door. Om een personalized lezing te krijgen, kunt u de website gebruiken om je bestelling te doen. Pas op voor een weeskal. Een weeskal is je grootste vijand, oké? Pas op voor deze persoon. Misschien is je ex-man, maar het is je grootste vijand, oké? Ik hou van jullie, maar het is zo druk hier. Ik moet het best wel. Dus ik wens jullie een fijne maand. Namaste.